Postbode tegen Jos Brink. Ik ken aan de smaak en aan de lucht van een vrouwenmutsje, ken ik de postcode Nederland. Nou, kennen als Jos Brink, als je dat kent. Dus Jos Brink die legt er 10 bloedmooie wijven op het podium. En die postbode die begint eraan te kleuvenen. Dus de eerste golf lekker aan sabbelen en kleuvenen. Hij zegt 2211 AB. Dus Jos Brink die schrijft dat op. Hè. Die tweede vrouw, god voor zijn neus erin en lekker aan sappelen. 1312 AZ. En zo gaat die postbode, nu gaat hij al die rij af. Hè. Dus hij heeft alle 10 net die ze te pakken gehad. En Jos Brink die kijkt op zijn lijstje. Hij zegt, hij zegt, jongen, je hebt er geen ere. Goed, ja, zit die postbode, dat weet ik zelf ook wel. Maar ik heb hier de avond van mijn leven gehad.